Roddenboys, uiteraard in het wit. Is goed bezig de laatste tijd. Na de openingswedstrijd, die werd verloren van Gomos, wist de ploeg van trainer Rick Slor 6 keer te winnen. Werd er 1 keer gelijk gespeeld. De eerste kans is voor de thuisploeg. Het was uiteindelijk Per Kierhoff met de kopbal. En weer de formatie uitrolde. Bal voor de voeten van Sander Jansen. Die kapt wel heel gemakkelijk zijn directe tegenstander uit. En schiet met zijn mindere rechterbeen binnen. En zo kent Roddenboys een prima start. In het thuisduel tegen Stadskanaal. Een middenmotor, zoals gezegd in de tweede klasse I. Aanvalverplicht, zou je kunnen zeggen. Roddenboys op voorsprong en natuurlijk wil Roddenboys meer. Oei, geweldige bal is dit van Per Kierhoff. Had zat. Had een beetje lager moeten zijn. Dat was de wereldgoal geweest. Het blijft vooral eenrichtingsverkeer richting de goal van Stadskanaal. En daar staat een goede doelman. Roy Schierlings, dat weet nu ook. Deze Per Kierhoff. Trouwens Schierlings, de zoon van de verzorger van Roddenboys. Wout Schierlings is dat. Ruststand 1-0. Dit is de beginfase van de tweede helft. Hier gaat Wessel Kleinstra voor Stadskanaal. Het is randje buitenspel. Hij mag door, maar het duurt te lang. En dan kan Dennis Takens optreden. Daar schreeuwt hij nog naar de arbiter dat het buitenspel is, maar dat was niet het geval. Maar Stadskanaal leeft nog en dat mag Roddenboys zich verwijten door die gemiste kans in de eerste helft. Dennis Vijfschaft, hij scoort niet, maar de corner staat nog. Die wordt weggewerkt door Roddenboys. Weer opgevangen. Dit is Raimo Bruinsma. Die kan nog keren. Maar de aanval blijft wel gevaarlijk. Via Tolder komt de bal voor de voeten van Kleinstra. En Kleinstra scoort. Ja, hij juicht alsof het een wereldgoal is. Maar het is een gigablunder van Roddenboys doelman Bruinsma. Ja, die wil zich wel verbergen onder zijn keepershirt. En hij heeft heel veel geluk dat niemand ziet wat er misgaat. Maar hij gaat toch echt tegen, nou niet eens tegen de touwen, maar wel over de doellijn. En dat betekent dat het gelijk staat tussen Roddenboys en Stadskanaal. 1-1, een bittere pil voor de formatie van Rick Slor. Met man en macht werd er gewerkt om het veld speelklaar te krijgen. Want natuurlijk wil Roddenboys de lijn van de laatste weken doortrekken. De druk erop houden richting koploper Rode. Maar het geeft zo ontiegelijk veel ruimte weg aan Stadskanaal. Er zijn gapende gaten op het middenveld. En continu speelt Roddenboys op 1 lijn achterin. Vrijwel elke diepe bal is gevaarlijk. Nu dan een keer weer aan de andere kant. Ze zegt wachten op een goal. En aan welke kant valt hij? Valt hij hier? Nee. Geerlings redt. En in tweede instantie, na het schot van Krikken, is het uiteindelijk Jansen die overschiet. Hij dus de eerste kans, Simon Krikken. 10 goals gemaakt dit seizoen. Niet zijn 11e. En ook Jansen scoort niet. En weer zo'n balletje tussendoor. Weer is het helemaal open en is daar niet. 1-2. Er werd ook gevlacht voor buitenspel. Maar het zegt genoeg dat Roddenboys niet comfortabel is. Dat het alle kanten op kan. En je hebt het gevoel, wie scoort, die gaat winnen. En is dat Roddenboys? Het zou zomaar kunnen, want de bal komt voor de voeten van Krikken. En dan is dit niet al te sterk gekiept van Geerlings. Maar ook niet sterk verdedigd natuurlijk van Stadskanaal. Want niemand treedt hierop. Is het terugleggen van Kierhoff. En het binnenschieten van Krikken. Ja, en hij weet het. Hij had die bal beter moeten behandelen. Gaat duiken. Maar die misschien gewoon had moeten blijven staan. Nu kreeg hij zijn lichaam niet achter de bal. Nou, de winnaar is bekend, zou je zeggen. Maar Stadskanaal geeft niet op. Roddenboys blijft ook slordig. Matig duel. Oh, dit is dom doorkoppen. En dit is geweldig binnenschieten. Sten Vos. Met de 2-2. Het is amper 2 minuten na de goal van Roddenboys. En hij weet het. Ongelukkig doorkoppen. En beide ploegen weer in evenwicht.
Nog één keer dan. Rodde Boys. De paas van Jansen. Krikken met de goal. Nee, want het is buitenspel. Het blijft bij 2-2. De eerste helft ziet er nog aardig uit en sta je met 1-0 voor. Maar de tweede helft kreeg heel veel moeite. En toen had het gewoon beide kanten op kunnen vallen. Zij hadden kunnen winnen, wij hadden kunnen winnen. Dus we hadden geen controle meer over de wedstrijd. Nee. Rode Boys verliest dus 2 punten. Maar kijk eens, Rode doet dat ook. Het speelt 3-3 gelijk tegen Helpman. Daardoor beide ploegen 20 punten. Rode uit 8 wedstrijden, Rode Boys uit 9. En volgende week staan die twee ploegen tegenover elkaar in Rode.